Goedemiddag, heer Marijnissen. Wat vindt u er nu van? Ik vind het keizend. Het was zo'n schoon boekje. Het ging over ons vader en ons moeder. Dat is andere taal. De beulen ervoor. Hey, goed? Die is er. Hallo Anne. Mijn dorp aan het kanaal. Heeft roederen. Jan Marijnissen wordt geboren in een katholiek middenstandsgezin in Oss. Hij besluit vlak voor zijn eindexamen in de fabriek te gaan werken. Hij wordt actief in de plaatselijke politiek en wordt het gezicht van de Socialistische Partij. Marijnissen viel herhaaldelijk op door zijn taalgebruik in de Tweede Kamer. Even dimmen. Even een vraag stellen. Ik ontmoet Jan in de Goudmijnstraat in Oss. Jan is in deze straat geboren. Wij wonen hier op het hoekje, precies op het scheidvlak tussen een rij arbeiderswoningen en deze chique buurt, zeg maar. Ja, en waar hoorde je nou bij? Bij de arbeiderswoningen of bij de chique buurt? Oh, bij de allebei? Ja. Ja, daartussenin. Oh, daartussenin? De hele leven eigenlijk een beetje ertussenin. Dat was wel prettig, want ja, je leerde twee werelden kennen en daar heb ik later natuurlijk wel profijt van gehad. Dit is mijn huis. Oh, dit is ook echt jouw huis geweest? Ja. Wat spraken jullie thuis met elkaar? Ik denk dat wij toch wel ABN waren, hier thuis. Er zullen ongetwijfeld wel... Het zal ongetwijfeld ook wel taalgebruik zijn geweest wat in de rest van Os gebruikelijk was, het Ossies. Maar ik denk dat we ABN spraken, ja. Ja. En dat kwam omdat? Want waarom spraken jullie geen dialect dan? Nou ja, dat was toch een beetje de middenstand, hè. Ik bedoel, dat sprak je niet al te plat. Thuis ABN, dan overlijdt je vader en ga je naar een kostschool. In een ander deel van Nederland. Daar kwam je met tukkers te zitten, denk ik? Ja. Die wel een eigen taaltje hadden. Ja, precies. Waar ik ook de helft niet van verstond. Maar ja, ik had natuurlijk wel de plicht om mezelf verstaanbaar te maken door middel van ABN. Ja. Dus dat kwam mij wel erg van pas dat ik in ieder geval me verstaanbaar kon maken. Ja. En niet al te zeer verried waar ik vandaan kwam. Kijk, ik weet wel dat ik later meer en meer Ossies ben gaan praten. Plat ben gaan praten, zeggen ze dan hier, plat praten. Ik moet plat praten. Ja. Maar dat had alles te maken met mijn omgeving. Ik ging in de fabriek werken. Daar werd natuurlijk plat Os gepraat. Dus dat neem je dan onmiddellijk over. Noem eens iets Ossies. Houdoe Anne. Hoe? Ja, dat bedoel ik. Ja. Dat is waarom mijn ouders, dat weet ik nog wel, altijd scherp op waren dat je fatsoenlijk uitdrukte. Dus dat mensen je ook echt konden verstaan. Ja, dat niemand zo'n reactie als ik hoeft te geven. Ja. Houdoe Anne wil zeggen... Houdoe. Kijk toch wel, hè? Ja, dat is gewoon dag, weet je wel. Ja. Dat wordt zelfs in het noorden tegenwoordig wel af en toe gezegd. Maar er kwam nog iets achter. En dat wanne, dat is, weet je wel. Houdoe wanne. Het beste, weet je wel. Zo. En dat is houdoe wanne. Oh ja. Kijk, daar is het Unox. Jan neemt me mee naar de plek waar zijn politiek bewustzijn tot leven kwam. De worstenfabriek in Oss. Nou, hier heb jij vroeger gewerkt, Jan. Ja. De worstenfabriek. Dit was voor mij ook de leerschool voor het Ossies, de Ossentaal. Precies, dat heb je hier natuurlijk wel gesproken. Ja, heb ik hier heel snel geleerd, ja. Iedereen sprak Ossies met elkaar? Ja. Nou, er waren ook Spanjaarden en Turken en die spraken dat niet. Nee. Maar de Ossenaren en de mensen hier uit de omgeving wel. Met je collega's praat je Ossies. Ja. Maar op het moment dat je dan met je baas moet praten... Ja, dan wordt het anders. Ik had al snel hier een naam, natuurlijk. Hè. Dus we stonden 's morgens ook met pamfletten uit te delen en zo. Dus ze hadden al heel snel in de gaten van, verrek, dat is die van Marijnissen. Maar nee, dat was natuurlijk geweldig. Ik had natuurlijk een paar jaar gymnasium gehad. Ik had een paar jaar HBS gehad. Dus ik kende wel een paar vreemde woorden. En ik sprak ABN. Dus ja, ik kon hun op hun speelveld, zeg maar, attackeren. En dat was, dat hadden we nog nooit meegemaakt waarschijnlijk. Tot dan toe waren het goed bedoelende mensen die oprecht streden voor een zaak. Waarvan zij dachten, die pakken we wel even in, weet je wel. En dat was bij mij niet het geval. Als je je doel wilt bereiken, dan is de taal het middel. Maar dan moet je met het gebruik van je taal wel proberen om zoveel mogelijk aan te sluiten bij degene die de ontvanger is. Zodat hij de boodschap ook echt goed doordringt. Daarom is taal zo interessant, omdat heel veel mensen gebruiken het. Iedereen gebruikt het. Iedereen gebruikt het op een verschillende manier. Maar we gebruiken het allemaal op een manier waarbij we ons zelden bewust zijn van wat we allemaal doen.
Jan ging van het standaard Nederlands met een zachte G via het Ossisch naar het Nederlands van de politiek. Hoe wordt er tegen die verschillende variëteiten van het Nederlands aangekeken? En vooral, hoe zit het met het imago van dialecten? Ik ga op bezoek bij taalwetenschapper Dr. René van Bezooyen. Zij heeft onderzoek gedaan naar de beeldvorming rond dialecten. Je hoort straks een aantal sprekers. Die spreken allemaal een andere taalvariëteit van het Nederlands. En ik wil dat jij uit deze beroepen dan een beroep kiest waarvan jij denkt dat past goed bij die spreekster. En ook zijn er 4 woonsituaties en dan moet je er ook eentje van uitzoeken. Nou, ik laat het eerste fragment horen. Ja, dan wie slacht nog zoveel. Maar toen kwam slachter in die slachthol in die melk om die stukjes. Die woont in ieder geval op het platteland. Ja. En ze is... Het gaat om je associaties niet, of het klopt of niet. Oh, dan denk ik dat het een boerin is. Antieke hangertje, dat kennen de meeste mensen niet wat we daarmee bedoelen. Nee, dat kent die hangertje. Nee, dat weten de mensen niet. Voor ons is dat heel normaal, antieke hangertjes. Arbeiderswijk. Ja. En ze is... fabrieksarbeidster. Nou, nog eentje. En je kan naar verschillende zalen, dat gaat via de trap. En je kan ook reserveren en dan ben je makkelijker binnen. Iemand die duidelijk Nederlands praat, zonder accent. Ja, zonder accent. Zonder accent. Ja, standaard Nederlands. Ja, stadje en professor. Oké. Een professor uit een stadje. De eerste spreekster die je hoorde, die kwam uit Groningen. Ja, platteland. En ja, precies. Ik heb die opnames dus aan heel veel mensen laten horen uit alle gebieden van Nederland, jong en oud. En iedereen associeert dat toch overwegend wel met platteland. Oké. En wat de meeste mensen dan ook inderdaad doen, is ze kiezen daar dan een beroep bij wat zeg maar een gemiddelde niveau van opleiding vereist. Dus dat kan bijvoorbeeld verkoopster zijn of secretaresse of nou ja, zoiets. Okay, dat kiezen de meesten. Of een boerin natuurlijk, want dat past goed bij dat plaatje van dat dorp. Oké. Nou, het volgende, dat was een Haagse vrouw. Ja. Nou, die associeerde dat voor het merendeel met die stadsbuurt, een beetje vervallen stadsbuurt en dan ook met een lage opleiding. Helemaal goed. Dus dat heb je ook helemaal gedaan zoals de meeste mensen dat doen. De volgende was standaard Nederlands. Nou, die worden meestal in de villa-wijk geplaatst. Mensen die zo perfect standaard Nederlands praten, die hebben een goede opleiding gehad. Die bijvoorbeeld onderwijzeres, in ieder geval iets wat flink wat opleiding vereist. Ja. We gaan nog een tweede testje doen. Je gaat weer een aantal geluidsfragmenten horen. Je moet een reactie hebben van wat voor type persoon zou dit zijn. Bijvoorbeeld, nou, het komt erg sympathiek, maar helemaal niet integer en wel dominant over of zo. Donderdag zijn er bijna geen wolken meer over en schijnt de zon overal. Dan lopen de temperaturen verder op naar 14 tot 17 graden. Ik vind hem wel sympathiek. Lekker zichzelf. Ja. Integer. Ja, ik vertrouw hem niet. En een beetje dominant. Dus zo. Was dat wel een beetje... Ja, dat is precies wat eruit kwam. Dat is echt ongelooflijk. Okay. Ja. Donderdag zijn er bijna geen wolken meer over en schijnt de zon overal. Niet sympathiek. Wel integer. Maar ook niet zo dominant. Sympathiek en integer, dat is wel de algemene mening. Maar omdat hij zo ontzettend standaard Nederlands spreekt, wordt hij toch wel dominant gevonden. En dan laat ik de laatste horen. Dan lopen de temperaturen verder op naar 14 tot 17 graden. Ja, idee? In het zuidenlokaal misschien 18. Het is een Belg. En een Belg klinkt sowieso sympathiek. Ik vind ze ook integer. Ja. En niet dominant. Nou, precies. Ja, echt ongelooflijk. Ja, dat komt er precies uit. Nou, maar volgens mij blijkt hier nu uit dat ik heel erg in hokjes denk, of niet? Ja. Ja, maar dat doen een hoop mensen ook, hè? Ja, terwijl ik dat eigenlijk niet wil. Ik blijk dus net zo vol vooroordelen te zitten als iedereen. Dialectsprekers worden in een bepaald hokje geplaatst. En toch hoor ik in reclames steeds meer dialect. De frikandel is eigenlijk uitgevonden door mijn broer. Dat is lekker. Hoe maak je het? Is dat geen muziek, man? Wat een rotherrie. Lekker voor onderweg. En het mag elke dag. Ik steek mijn licht op bij Karel Rode, internationaal vermaard trendwatcher en cultuursocioloog. Hoe en waarom wordt dialect gebruikt in reclame? Zullen we er even een paar bekijken? Ja. Nou, deze bijvoorbeeld. En die valt op omdat hij zo irritant is. Nou, Joost Jurgen, in de eerste nog geen als de 81. Maar uit de ondervinding weten we dat op een dag als deze een sterke samen troskoren kan. Die kennen we allemaal. Die kennen we bijna dromen, dat het irritant wordt. En ineens hoor je die riedel weer en denk je, hé, ik versta het niet. Hé, het is Fries. Hij is weer krek zo sterk als de nije. En je bent een goed verzekeren, dus het kost je heel nul neer. Het dialect
wordt goed ingezet. Het valt wat op en het geeft een gevoel van vertrouwen, van authenticiteit. Vanuit een reclameperspectief bekeken, alle landelijke dialecten vervullen dezelfde functie. Ze verwijzen allemaal naar in de tijden dat het leven op het land nog goed was, zoiets. En dat wordt verstevigd door een dialect. Nou wordt dialect dus vaak gebruikt om iets te verkopen of te koppelen aan een product. Ja. Hoe zit dat met politici? Want die hebben ook iets te verkopen, een boodschap. Ik denk dat het voor een politicus in zijn eigen buurt, als hij een accent of een dialect beheerst om te laten merken, hey, ik ben zoals jij, dat dan heel goed werkt. Ja, dus als we bijvoorbeeld een Jan Marijnissen nemen? Jan Marijnissen in Oss. Ja? Ik denk dat hij in de buurten van Oss waar een dialect gesproken wordt en hij beheerst dat dialect, dat hij er knoeihard in knalt, want het schept een band van de eerste orde. Voor een politicus kan een dialect dus gunstig zijn en de schijn van betrouwbaarheid en authenticiteit wekken. Of word je in de politiek dan toch ook een beetje als dom beschouwd? Hoe zit dat bij de SP van Jan Marijnissen? In het gebouw van de Tweede Kamer zoek ik hem op. Welkom. Dank je. Ga zitten. Dank je wel. Jan, nu hier in Den Haag. Hoe was het voor jou toen om hier te komen? En dan vooral qua taal natuurlijk. Ja. Nou, qua taal scheelt nog niet zoveel. Want in de gemeenteraad en in de Provinciale Staten heb ik ook nog in gezeten. In 17 jaar in de gemeenteraad sprak ik ook ABN natuurlijk. Oh, ja. Dat was niet ook in een plaats Tipje Brabants? Nee, dat is zeer ongebruikt. Dus die overgang was niet zo groot. Alleen wel, kijk, het raffinement waarmee taal als instrument hier wordt ingezet, is natuurlijk veel verder ontwikkeld dan in een gemeenteraad. Hoe bewust ben je überhaupt van taalgebruik? Toch wel heel erg. In je werk? Ja? Heel erg, ja. Heel erg. Ik let daar heel erg op. En ook dat is een soort automatisme toch, hoor. Ik heb wel gemerkt dat bij nieuwe Kamerleden hier, die toch... Ja, mijn moeder zei dat altijd al. Waar je mee omgaat, word je mee besmet. Dus als je niet oplet, dan ben je binnen de kortste keer ook behept met beleidstaal. Ja. Dan heb je het ook over je schaduw heen springen, vuile handen maken, allemaal geheimtaal. En dat moet je, zeker als SP-Kamerlid, vind ik, niet doen. Je moet gewoon normaal praten, zodat iedereen je kan begrijpen, direct. Mensen ruiken dat. Hè? Als je die taal over gaat nemen, dan ruiken mensen van verrek, hij is er een van hun geworden. En dat vind ik zeker als je de SP vertegenwoordigt, dat je dat zoveel mogelijk moet vermijden. En even dimmen. Heb ik je ook een keer tegen wie was dat? Wijsglas, toch? Tegen Wijsglas, ja. Toen was ik voorzitter. Ja. Ik heb staatssecretaris gevraagd. Heel kort, ik zeg het maar meteen. Want echt, ja, gaat uw gang. Ja. Voorzitter, dit is de eerste interruptie die ik pleeg, Bas, van 3 uur. Dus ik vind alles prima, hoor. Maar ik vind ook alles prima, maar ik kijk naar de avond die voor ons ligt. Even dimmen. Even een vraag stellen. Nou ja, hij zei er wat van. Ja, hij was verbolgen erover. Maar jij liet je niet... Hij wilde dat ik het terugtrok. Dat deed je niet. Dat deed ik niet, nee. Hier praat je ABN. Ja. Dat is zeg maar gebruikelijk. Hoe praat jij tegen de kiezers? Kies jij dan zelf je eigen taal? Dat je denkt van, ik ben nu in Os. Ja. Ik ga Ossisch praten. Ja. Zeker. Maar nog bepalender is niet zozeer wat de dialect of de taalgebruik van de ontvanger is, als wel wie die ontvanger is. Het is goed als je als spreker je altijd bewust bent van de kennis van de ontvanger en je bewust bent van het doel wat je aan die ontvanger wilt overbrengen. Dus vanzelfsprekend dat je ook als je in je hometown bent, dat je dan een andere taal spreekt als dat je gewoon bent. Helpt het dan wel? Ja, dan is het toch een teken van hij is een van ons. Ja. Vind je dat dialecten ook op de politieke agenda horen te staan? Nee, daar gaat de politiek. Wij gaan ook niet over de zonsopgang en zonsondergang en eb en vloed en zo. Daar gaan we ook niet over. Nee, maar zoals en de taal die met ze bezig is echt iets van de mensen zelf. En als ze op een gegeven moment denken, het is voor mij productiever om mijn kind niet met dialect op te voeden, maar met ABN meteen. Ja, dan gaan mensen dat doen. Op het Meertens Instituut is onderzocht hoe het gebruik van dialect in de politiek in de loop der jaren is veranderd. Taalkundige Mark van Oostendorp. Tot de televisie en de radio in de vergaderzaal kwamen, spraken mensen misschien niet echt altijd dialect, maar ze hadden wel een veel duidelijker accent. Maar toen kwamen die camera's en toen begonnen mensen dus wat netter te praten, probeerden zich weer wat meer speciaal voor de camera te presenteren. En dat eerste idee was toch wel ook wel echt een van autoriteit
uitstralen en autoriteit betekende netjes. U zult begrijpen dat het mij verheugt als leider van de katholieke partij dat wij nu weer de grootste in het land zijn geworden. Het is nu heel weinig populair om uit de Randstad te komen als politicus. En dan moet je, als je dat dan toch niet komt, dan moet je dat natuurlijk ook wel even laten horen. Dus dat kun je laten horen door het accent dat je gebruikt. Als de rechtse groeperingen minder worden, dan worden de linkse groeperingen meerder. Maar dat geldt trouwens ook niet alleen maar in de politiek. Reclamemakers die hebben dat ook gevonden. Dus een zachte G, er is een bepaalde bank die al heel lang reclame maakt met een zachte G. En die doen dat niet alleen maar voor die mensen die zelf een zachte G hebben, maar omdat dat authentiek klinkt voor mensen in heel Nederland. En dat geldt waarschijnlijk dus ook voor die accenten van politici. Als het maar een authentiek accent is, dan voelen mensen zich daar overal door aangesproken. Er is te weinig SP. Alleen de minister bedoelde dat spoorwegpolitie. Partijen zoals de PVV en de SP, die zetten dit soort dingen bewust in. Andere partijen misschien ook wel, maar deze twee partijen die hebben allebei die willen heel duidelijk de stem des volks laten horen. En die zetten dat bewust in. Kijk, dat betekent ook weer niet dat Roemer, dat hij expres meer Brabants gaat praten dan hij normaal gesproken al doet. Maar het komt wel heel erg goed uit dat ze een fractieleider hebben die dat accent heeft. De een gebruikt dus bewust dialect, de ander past zijn taalgebruik automatisch aan. Maar wat als jij zo'n beetje de enige bent die een dialect nog spreekt? Met wie spreek je dat dan? Zoals Stefan de Vos uit Rijsoord. Hij spreekt Resoors. Als ik droomt, dan droomt ik in het Resoors. Als ik schrikt, dan komt de Resoors uit. En het is zelfs zo, als ik een hele poos niks anders heb gepraat als Resoors, dat ik echt even om moet schakelen naar het Nederlands toe. Wat zou er nou eens gebeuren als ik in alle situaties, overal waar dat ik kom, enkel en alleenig Resoors zou praten? Jon, dan ben je overal heen geweest, overal heb je gerezen. En even kun je mijn praat niet plaatsen, het moest niet magen. Ik wil wel uit Nederland vandaan, maar niet hier de omtrek. Meer richting de Achterhoek die kant heen. Het Resoors klinkt voor mij toch wel bijna als standaard Nederlands. Zijn er ook woorden die ik echt niet ken? Je hebt van die typische woorden zoals kappeluif. En een kappeluif is een dakkapel. Dat geldt ook voor slaai. En slaai, dat betekent gierig. Dus joh, je bent slaai. En als je een gierigheid bent, dan ben je een slaaienbonk. Ik praat altijd dialect. Maar het kan variëren van gewestelijk Nederlands tot heel puur Resoors. Als ik bijvoorbeeld echt iemand wil leren kennen, dan gaat het echt wel over op dialect. Dus voor meer oppervlakkige contacten als je wil, Nederlands, gewestelijk Nederlands. En voor diepergaander contact wordt het toch wel echt dialect. Stefan probeert zijn Resoors uit in het nabijgelegen winkelcentrum van Ridderkerk. Zijn hier mensen die hem kunnen verstaan? Ik kom heel kort bij uit de buurt hier vandaan. Heel dichtbij. Heel dichtbij? Ja joh. Ik zeg ook van korte kous en vloervarken en kwartie en dubbeltie en maandagie en karregie. Dat zijn je ook. Oké, Resort. Ja. Island. Ja, België. Drenthe of zoiets, gok ik. Resort. Een dorp naast Ridderkerk. Daar kom ik vandaan. Resort. En daar praten ze echt zo. Serieus? Meen je dat serieus? Ja, dat meen ik serieus. En dan ook een korte kous, weet je wat dat is? Ja, een meesik. Ja, dat is een meesik. Ja. Ik moest eerst eens even denken, een meesik. Een hele oude boer, die kwam van Barendrecht. En die zei altijd, joh, ik neuk je van de wurft. Ja, als je dat nou zou zeggen, joh, geen mens meer die je zou begrijpen, maar... Nou, ik begrijp hem ook niet, hoor. Nee, dat meen je nou. Ik heb hem nog nooit gehoord. Joh, af de wurft. Of ik neuk je eraf. Ja. Ja, ik stoot je eraf. Want neuk is afdouwen, wegdouwen eigenlijk. Hier in Deus en omtrek praten niet veel mensen het meer. Maar als je naar Tambach toe gaat, of naar de Hoekse Werd, of naar het westen van de Alblaswerd of de Krimpenwerd, praten van het overgrote merendeel van de bevolking praat het daar nog. De toekomst van het Resoors. Ja, zolang er mensen binnen die
het belangrijk vinden om de eigen ressort te noemen, dan blijft die taal nog heel lang bewaard. Want zolang het onderdeel is van wie je bent, wat het over je zegt, zolang je dat blijft vingen, kan zo'n taal blijven bestaan. Terug naar Jan Marijnissen. Hij voelt zich als een vis in het water in Den Haag. Maar er gaat toch niets boven een biertje drinken op een Brabants terras. Met een goede vriend. Wel een vriend die hij niet altijd kan verstaan. Leon van Liebergen. Oud-conservator van het Museum voor Religieuze Kunst in Uden en woonachtig in het stadje Megen. Als Leon met Jan praat, kan ik er maar weinig van verstaan. Op de Münster. Dus er moet een prier in overleden van de Bergetinessen. Waar ligt het? Op de Münster bij München. Zo uit. En dat was een mooi mensje. De eerste keer dat ik ze ontmoette, had ze allemaal druikjes in de neus. En dan op dat Beierisch plat. En dan zo'n karke achteraan met de zuurstofflessen erin. Nou, die is nou overleden. Dat was een heel mooi mens. Je kunt nog gaan volgen, of is het al een beetje moeilijk? Ik probeer het allemaal te volgen wat jullie met... Maar ik vraag me ook wel af of jullie elkaar kunnen volgen. Altijd. Het is voor hem wel eens moeilijk geweest om het Megens, dat is natuurlijk een echt dialect. Dus U komt uit Megen? Ja. Daar is je trots op, hè? Ja. Want Megen is een stad en Os is een gat. En Megen heeft een dialect. En het Os, of het Ossies, dat is gewoon plat. Jullie praten allebei een ander dialect, terwijl ik als buitenstaander zou zeggen, nou, het is allebei in de buurt van Os, het zal wel hetzelfde zijn. Maar zo was het niet, hè? Nou, hij overdrijft die verschillen heel erg. Maar dat is natuurlijk om Megen nog bijzonder te maken dan het al is. Het is wel zo dat toen ik een keer bij hem thuis kwam, toen stond hij bij de kachel, ik weet het nog goed. En hij deed zijn mond open, ik kon er echt niks van verstaan. Niks, helemaal niks. En dat was, plat Megens. Het gebruik van dialect, dat gaat minder worden? Ja. Of is dat nog te stoppen? Kijk, hij roept het op, maar nee, een heleboel mensen die leven gewoon in de veronderstelling dat als je dialect spreekt of praat, beter gezegd, dat het niet goed is voor de carrièrekansen van de kinder. Dus moeten die kinder per se Nederlands leren en dan leren ze dialect niet meer. Maar ik vind dat gemis. Ik vind dat je gerust uw dialect kunt leren of leren, dat krijg je met de paplepel in. Zo is het. En als ik nu... twijfels. Ja? Dat geeft niks. Twijfel is de moeder van de wetenschap. Maar wat wil ik nou zeggen? Volgens mij is taal en taalgebruik heel erg met het thuisgevoel verbonden. Ja. Dus als dat thuisgevoel echt heel erg lokaal bepaald is, dan heb je nog de invloeden van radio en televisie weliswaar, maar dan is dat dat dialect heeft dan echt een materiële basis, zeg maar. Maar het thuisgevoel is er nog wel, erg ook lokaal gebonden, maar daarnaast ook een thuisgevoel wat we nationaal ervaren. We zijn ook nationaal thuis. Ik bedoel, dat is een ander niveau. En dat is volgens mij op dit moment, in dit tijdsgevecht, veel meer bepalend voor de taalkeus van ouders ten opzichte van hun kinderen dan de traditie van het dialect. Als ik hier nu zo wegga en jullie blijven waarschijnlijk nog even gezellig samen zitten, wie past zich nou aan wie aan? Dat gaat vanzelf. Qua dialect? Oh, dat gaat door elkaar ook waarschijnlijk. Ja, nee, maar dat is... Dat is heel simpel. Dat gaat van Hagens.